Ik heb wel 365 zandkabouters. We hebben allemaal een heel mooi eigen taakje in het zandkasteel. Oh, dat buiten het zandkasteel. De een die gaat het zand zoeken, het zuivere zand voor mij. Want ze helpen mij allemaal samen om heel zuiver zand bij elkaar te halen in grote zand. En de ene die kan heel goed zeven, het andere kaboutertje kan heel goed tellen. En dan gaat het in zakken en flessen en doosjes. En dan ben ik zo benieuwd, hè. Wat kun jij heel bijzonder? Oh ja, nou ja, wat ik best wel goed kan. Ja? Ik kan heel goed zeven. Oh ja, zeven. Ik heb 8 zeven. Ja. Van allemaal verschillende groottes. Ja. En zo kan ik de juiste korrel echt uitzeven. Fantastisch. En weet je wat ze ook heeft? Dat hebben al mijn zandkabouters. Kijk eens, kijk. Een neus voor zand. Ja, hier zit hij. Vooraan. En met deze neus ruiken wij zandkabouters het zuivere zand. Ja, zuiver. Wat Klaas vaak dan weer gebruikt om magisch slaapzand van te maken. Ja! Ja. Je hebt allerlei verschillende soorten zand. Ja. Maar het zuivere zand vinden wij in de duinen. Weet jullie waar de duinen zijn? De Loons en Dunense duinen, dat is hier vlakbij. Ja, ja. En elke nacht werken wij daar. En dan scheppen we het zand in de zandzak. Ja. En dan geven we de zandzakken in een lange rij van zandkabouters door tot aan de duindeur van het zandkasteel. Oh, dat kunnen we wel even laten zien hoe we dat doen, Klaas. Ja, dat is leuk. Ja, doorgeven van de zandzakken. Ja, dat doen we zo, hè. Komt zo. Zand. Zo doen we dat. Ja, zo gaat het precies. Elke, dat gaat de hele tijd zo door. En dan kom ik, als ik dan s'avonds terugkom, als ik jullie allemaal in slaap heb gebracht, dan kom ik weer op mijn mooie uil. Oeh, houdoe! Mooi. Ja, en dan vlieg ik. Weet je wat ik dan het eerste doe? Als ik terugkom in mijn zandkasteel, kom ik bij de duindeur. Helemaal beneden in de kelder is de duindeur. En daar hebben mijn zandkabouters al die zakken neergezet. En dan ga ik kijken of het zand al binnen is. Dat hele mooie, bijzondere, dat hele zuivere zand. En dat gaat altijd goed. Op één keertje na. Zo'n hele berg, hè, wilden we altijd. Hè? Zo'n grote berg. Ja? Die wil ik altijd. Maar toen ik een avond daar kwam kijken, lag er niks. Er lag helemaal niet zo'n grote. Er lag helemaal geen zand. Ja, jij weet dat. Nee, ik weet het nog heel goed. Ja. Klaas Vaak gaat u dat verhaal vertellen, want dat is wel een heel vreemd verhaal, hoor. Ja, ik vind het wel een goed verhaal. Ik weet nog precies hoe dat ging. Ik weet nog heel precies hoe dat ging. Want, ik zal je zeggen, zo'n kabouter Zwier, die je daar ziet, die kwam toen heel hard de gang ingerend. Heel hard. Ze kwam naar me toe gerend. Oh. Klaas Vaak. Ik ben helemaal. In paniek. Ja. Ja, want de duinen, die is dicht. Ja. Ja. En er zijn helemaal geen zandzakken. Helemaal geen zandzakken? Hè? Ja. Geen zandzakken? Geen zand? Geen magisch slaapzand? Dan hebben we ook geen dromen. Oh, wat dat is. Dat is verschrikkelijk. Ja. Nou, weet je wat we toen hebben gedaan? Weet je wat we deden? We gingen meteen kijken bij de duindeur.